Super leuk dat je kijkt naar een nieuwe video op mijn kanaal. Ik heb een mega shoplog voor jullie. Ik ben afgelopen week lekker wezen winkelen en ik ben echt goed geslaagd. Dus ik ga jullie die spulletjes laten zien. Ik heb spullen van Action, Van Haren, Primark, de Boekenvoordeel en de Scapino. Ik zal de prijzen van de producten in beeld neerzetten. Van sommige producten zal ik ook aanbeelden plaatsen, maar van sommige dingen ook niet. Maar dat zal ik er dan even bij zeggen als er geen aanbeeld van komt. Dus mocht je benieuwd zijn wat ik zoal heb gekocht, zou ik even zeggen, kijk gezellig mee met deze video. Ik begin even met de twee items die ik bij de Boekenvoordeel kocht. En dat zijn twee stempelkussentjes. Dat zijn deze. Ik heb deze gekocht op aanraden van Nathalie. Zij zei dat deze heel erg goed waren. Ik was best wel een beetje in twijfel. Zal ik stempelkussens kopen of niet? Maar ze zei, ja, jij zocht nog wel goede stempelkussens. Ik heb nu stempelkussens van de Action. En die zijn op zich prima. Alleen na een aantal jaar. Ik heb ze al best wel 2 jaar of zo, wordt de inkt toch minder intens. En dat is misschien ook wel logisch, ondanks dat ik ze netjes weer soort van dicht doe, zeg maar. Ja, drogen ze nog een beetje uit. Ik heb nu gewoon de kleur red. Dat is deze. Ik zal ze er wel even dicht laten zitten. Maar in de vlog zal ik ze ook nog gaan gebruiken. Dus dan kun je altijd zien hoe dit bevalt. Ze zijn van Card Deco. En ze waren nu ook nog best wel goedkoop. Dus ik heb even gewoon een rood kleurtje meegenomen. En ook de Sky Blue. Want blue, blauw en rood zijn de kleuren die ik vaak gebruik in mijn bullet journal. Mocht dit bevallen, kan ik er altijd nog wat meer bij kopen. Kan ik mijn stash gaan aanvullen. Maar eerst maar even 2 om te proberen. Dus dat zijn deze 2 stempelkussentjes. Dan heb ik nieuwe sloffen. Deze heb ik van mijn moeder gekregen. Deze komen bij Scapino vandaan. En deze zijn super lief, want het zijn katten. Gezichtjes. Ja, ik ben natuurlijk een kattenliefhebber en ik vond deze super leuk. Nathalie heeft ook een paar gekozen. Die had broccoli sloffen, maar ik vond de katjes super leuk. Hij heeft voorpootjes. En hier op de zijkant staan ook echt kattenpootjes en het staartje vind ik super leuk. Dus dat zijn deze sloffen waar ik ook heel erg blij mee ben. Gewoon lekker warm weer voor de winter, dus daar kan ik er weer even tegenaan. Dus deze super leuke sloffen. Dan heb ik een paar schoenen gekocht bij de Van Haren. En dat is van het merk Graceland. En ik zocht schoenen voor de herfst. Want ik heb eigenlijk niet echt herfstschoenen. Ik heb vooral schoenen die suède zijn. En ook wel veel hakken. Maar echt voor het wat koudere weer, het herfstweer en de regen had ik niet echt schoenen. Dus ik was op zoek naar een paar. En dat zijn deze geworden. Dat zijn deze, ja, het zijn een soort laarsjes. Het is geen leer, het is wel kunststof. Dus ik moest ze nog insprayen. Maar dat zijn deze. Ik heb maat 40. En hij heeft toch een leuke hak, maar zit verder wel heel comfortabel. Heeft gewoon een ritje aan de zijkant om dicht te doen. En dit ritje is dan voor de sier. Ze hadden best heel veel schoenen, alleen ik ben best wel kieskeurig. Dus ja, ik vond deze gewoon het leukste. En ik heb er ook echt even over nagedacht. En uiteindelijk zijn we toch even teruggegaan om deze te kopen. Dus die schoenen heb ik gekocht. Nou ja, goed. En dit is natuurlijk dan de andere. Dus dit paar schoenen, beide van Haren. Dan door met de items van de Action. Ja, ik had wel kleine tasjes bij me, maar ik had wel grote dingetjes, dus die konden daar niet in. Nou, ik heb hier nog een blikje. Die heb ik nog niet eens opgedronken. Ik had voor Nathalie ook een blikje gekocht. Want ik dacht, we krijgen vast wel dorst. Maar ik had wel dorst, maar ik heb hem eigenlijk nog niet aangeraakt. Dus die kan de koelkast in. Dan heb ik een blikje gekocht. En dit is een voorraadblikje. En ik zocht eigenlijk een blikje voor mijn cupjes voor mijn melk. Ik heb tegenwoordig melkcupjes. Eerder gebruikte ik altijd... hoe heet het, van die pakjes met melk. Alleen ik vind cupjes net iets fijner, omdat je het gewoon opmaakt. En als je bijvoorbeeld eventjes je melk niet gebruikt en je bent alleen zoals ik, dan gaat het wat sneller, ja, toch dat het sneller kan gaan schiften of zo, je melk. Dus ik heb gewoon even zo'n busje gekocht. Dit vond ik de leukste kleur die ze hadden. Ze hadden niet heel veel keuze, maar dit vond ik dan de leukste kleur. Die past ook wel weer een beetje bij een pot die ik ooit gratis heb gekregen bij het kruidvat. Dus ik dacht, nou, dat vind ik wel handig.
Dan heb ik ook even twee grote mandjes gekocht. Dat was ook eigenlijk de reden waarvoor ik naar de Action wilde. Ik heb een... Oh, ik heb er zelfs drie. Oh, dat had ik helemaal niet gezien. Had ik er wel drie nodig? Nee. Oh, wat stom. Dat heb ik gewoon niet gezien. Nou, is dus eigenlijk weer, je moet goed opletten. Ik heb dus twee grijze en een witte. Ik had er dus maar twee nodig. Ik wilde er eentje voor in de douche hebben. Want ik heb daar nu een extra rek staan. En die dingen die vallen steeds om. Dus ik dacht, dan is een mandje gewoon heel erg handig. En ik wilde een mandje hebben voor in mijn kastje. Mijn keukenkastje. Maar misschien kan ik wel een mandje ook onderin zetten. Want dat is eigenlijk ook best wel een beetje een banner. Dus dat is misschien nog wel een idee dat ik daar ook wat spullen in kan zetten. Dus ja, even twee van deze mandjes, of drie van deze mandjes dus, waarvan ik dacht dat ik er twee had. Lekker slim, maar goed. Maakt niet uit. Dan heb ik nog vier andere mandjes en dat zijn deze. En deze wil ik voor in mijn keukenla gaan gebruiken. Ik hoop dat dit past. Ik heb nu één keukenla, die liggen mijn bestek in. En de andere keukenla is één grote rommel, want er liggen batterijen in. Mijn vuilniszakken. Nou, het is gewoon één grote chaos. Aanstekers, dat soort shit. Ik wilde het een beetje ordenen. Dus vandaar dat ik vier van deze mandjes heb gekocht. Ik heb twee zwarte en twee grijze. Want ze hadden niet vier gelijke kleuren. Dus toen heb ik gewoon twee om twee gedaan. Dus dat zijn deze mandjes die ik dus in mijn keukenlaadje wil gaan gebruiken. Ik hoop dat het past, want ik had het niet opgemeten. Dus dat is even nog de vraag. Dan heb ik nog... een setje met van die fineliners gehaald. Die van mij, die zwarte, die drukte al een beetje door. Die punt die was niet heel stevig meer. En ik gebruik ze best wel veel. Ik heb waarschijnlijk te hard geduwd met schrijven. Maar dit zijn hele fijne fineliners. En ze hadden ze nog steeds. Dus ik dacht, nou dat is prima. Het is 0,3 mm. Dus ja, die had ik al een tijdje op mijn lijstje staan. Ik dacht, die wil ik wel graag weer hebben. Dan heb ik ook een nieuw telefoonkabeltje gekocht. Die van mij die was weer, eigenlijk weer kapot aan het gaan. Dus ik dacht, nou laat ik maar weer eventjes een nieuwe halen. Deze is voor de iPhone 5, 6, 7, 8 en de X. Voor de iPad mini 1, 2, 3 en 4. De iPad Pro Air 1 en 2. En de iPod 5 en 7. Ik heb 2 jaar garantie. Vaak gaan ze niet heel lang mee. Maar ik dacht, ik ga toch maar weer een kans geven. Ik had een poosje terug had ik een kabeltje bij het kruidvat gekocht en die was ook heel snel kapot. Dus ik dacht, nou ik ga gewoon weer even voor zo eentje om te kijken of dat die nu wat langer gaat volhouden. Dan heb ik nog twee lipliners gekocht. En ik had laatst al lipliners gekocht, maar ze hadden in totaal 4 kleuren. Ik heb laatst een hele grote doos bij de Action gekocht met allemaal lipsticks. En die passen dus weer heel goed bij deze lipliners. Dus ik heb nu de... 03 Naked 0301 Naked Nude. En ik heb de 318 Toasted Taupe. En dit is denk ik een beetje paarsachtig kleurtje. En dit is wel echt gewoon een nude kleurtje. Dus ik dacht, ja, dan kan ik ze gewoon met z'n vieren gaan reviewen voor op mijn blog. Dus ik ben wel benieuwd of dat deze heel erg fijn gaan zijn. Ze beloven een intensieve kleur en een precieze lijn. Dus ik ben heel erg benieuwd of dat je deze... Ik weet ook niet of dat je deze moet slijpen of dat je ze omhoog kunt draaien. Maar dat ga ik gewoon zien als ik ze ga gebruiken. Dan heb ik nog twee cutting en embossing folders gekocht. Ik heb allereerst eentje met een hartje in het midden. Want die vond ik wel heel erg leuk. Want dat hartje snij je er als goed is ook uit. Nou moet ik wel eventjes heel goed nadenken of dat klopt. Want ik maak nog wel eens de fout. Maar als goed is snijd je dit hartje dus ook uit. Want je hebt dan een soort van... Ja, er zit een cutting in, zeg maar. En er zit ook een vlindertje in. En dat vond ik ook wel heel erg leuk. En ik had deze ook al een tijdje... die had ik al gezien op internet. Die vond ik heel erg leuk. Maar die kon ik laatst bij de Action niet vinden. Dus ik heb nu deze gehaald. En ik heb dan ook een wat kleinere versie. En hier zitten kleine sterretjes in. Dat vond ik ook wel super leuk. Zo ziet dan het resultaat op de achterkant eruit. En dat is bij deze ook, zeg maar... Dus super leuk, daar ga ik weer lekker mee spelen voor in mijn embossingmachine. Dus daar ben ik ook heel blij mee. Het laatste wat ik bij de Action heb gekocht, dat zijn nog cutting dies. En allereerst zijn een beetje ook kerstvariantjes. Ik heb hier een soort van vogeltje, die vond ik wel heel erg leuk. Ik vind deze malletjes echt heel fijn. Ik gebruik ze ook echt wel heel erg veel, dus echt super leuk. Die...
Dan heb ik deze, een kerstmannetje met een beertje. Die vond ik ook wel heel erg leuk. Toch een beetje voor de kerst. Ja, ondanks dat ik niet echt heel erg van kerst hou, vond ik het wel leuk om ook wat knutseldingen te hebben voor de kerst. Dus dat zijn deze geworden. Dan heb ik ook, volgens mij zit een sok, zo'n kerstsok. Die je, ja, volgens mij, wij kennen dit niet echt in Nederland, heb ik het idee dat je zo'n sok aan je muur hangt en dat er dan wat in komt. Maar ik vond dit wel leuk, omdat het ook wel bij de kerst past. En de laatste die ik heb, die vind ik ook wel heel leuk, want dat is de kerstman in de slee met een rendier ervoor. Ze hadden nu echt heel veel voor kerst vooral. Ze hadden ook nog wel een aantal gewone, maar dit was nu allemaal wel aangevuld voor de kerst. Dus ik ben wel weer heel erg blij met deze vier putting dies. Daar kan ik weer lekker mee gaan spelen en aan de slag gaan. Dan ga ik door naar de items van de Primark. En ik begin even met wat bovenop ligt. En dat zijn kerstballen. Zeg ik net dat ik niet echt van kerst hou. Maar mijn kerstboom die vind ik dan wel weer leuk om neer te zetten. En ik had deze een aantal keer gezien. Volgens mij hadden ze vorig jaar ook. En dit zijn kerstballen met Mickey. Met Disney decoratie. Dus dat zijn allemaal Mickey'tjes. Dit is Mickey. Hier zie je Minnie. Die heeft ook echt een strik. Nog een Mickey'tje. En dit is ook een Mickey'tje. Maar die vond ik gewoon super leuk eruit zien. Dus ik dacht, nou, die wil ik nu toch wel graag een keer kopen. Want ja, ik zoek ze eigenlijk al best wel lang. Maar omdat ik eigenlijk niet vaak bij Primark kom. En als ik dan bij Primark kom, dan is het ja, soms ook als het niet bijna kerst is. En aangezien we nu, ja, ik ben dan eind oktober geweest. Ja, hadden ze dit gewoon al liggen. Dus dat zijn deze. Ik heb ook een paar kleine gekocht. En dat zijn deze. Die vond ik ook wel super tof. Want hier zit ook zo'n handje bij van Mickey. Dat vond ik ook wel heel erg leuk. Super leuke balletjes. Die ene kan ik alleen niet zo heel goed zien. Maar het zijn vooral gewoon ook weer met een strikje. Dus een beetje Minnie Mouse, Mickey Mouse. Het heeft allemaal, ja, het is allemaal op Mickey Mouse gebaseerd. Maar dat handje vond ik ook wel super tof. Dan heb ik een setje met ondergoed. En deze ga ik sowieso niet aantrekken. Maar ik zocht eigenlijk nog wat ondergoed. En ik moet zeggen dat ik het bij de Primark de laatste tijd wel een beetje vind tegenvallen qua ondergoed. Omdat ze niet echt setjes hebben. Ze hebben heel veel ondergoed, maar de setjes vallen een beetje tegen. En nu had je dus gewoon twee setjes met twee kleuren. Ik heb dan een pink. En ja, dit is meer een beetje oranje, denk ik, achter. Hier staat niet echt volgens mij een kleurtje op. Maar dat vond ik gewoon wel super fijn. Dus die heb ik gewoon even gekocht. Twee BH's en twee broekjes. Dus dat vond ik eigenlijk wel een hele goede prijs ook. Dan heb ik sokken gekocht. En deze vond ik ook heel erg leuk. Want deze zocht ik al heel erg lang. Nathalie heeft deze jaren geleden al eens gekocht. Toen ben ik ook eens gaan kijken. Hebben ze sokken van Pringles? Die hadden ze niet. En mijn vader kwam ze nu tegen. En toen dacht ik, oh ja, maar die ga ik kopen. Sokken komen altijd van pas. Dus ik heb drie paar. Zo zien ze eruit. Er staan ook echt de chipjes staan erop. Nathalie zei dat bij haar aan de onderkant ook echt het aantal gram staat. Ik weet niet of dat bij deze ook is. Maar dat ga ik nog wel zien. Maar ik vond dit gewoon wel een super leuk iets om te kopen. Dus even gewoon nieuwe sokken van Pringles. Dan kom ik nu aan bij de kleding. En daar zal ik ook gewoon aanbeelden van plaatsen. Ik heb allereerst een shirtje. Dit is met een V-hals. Een wit. Het is wel een heel lekker stofje. Ik heb hem in de maat XS. Want ze vielen echt heel groot. Ik heb het idee dat de laatste tijd de kleding bij Primark echt heel groot valt. Maar deze vond ik echt wel heel erg leuk. Hij heeft zeg maar hier ook van die knoopjes, van die fake knoopjes aan de zijkant, wat ik heel erg leuk vond. En wat ik ook heel erg leuk vind is hier zeg maar zo'n veetje aan de zijkant. Maar dat kun je zien met draag, met, als ik hem even aantrek, zie je gewoon hoe dat eruit ziet. Ziet er nog best wel groot uit, maar XS is de laatste kleinste maat die ze hebben. Ik heb hem ook echt gepast in een S'je. Ik had van een ander en ook in de M, maar die zaten allebei gewoon te groot. Dus vandaar dat ik voor de XS ben gegaan. Dan heb ik een gewoon t-shirtje. Deze waren eigenlijk al heel goedkoop. Deze waren officieel 2,70. Maar bij de kassa betaalde ik een ander bedrag. Die staat dus boven in beeld. En dat is een heel basic shirtje. Gewoon be yourself. Vond ik gewoon heel erg leuk. Dus ik dacht, nou, dat vind ik gewoon wel heel erg
leuk om gewoon voor de bij te hebben. Een t-shirt kan ook altijd onder een vest of onder een trui als het heel koud is. Dus dat vond ik wel super leuk. En deze lagen gewoon eigenlijk allemaal op een kopstelling. Maar dit was ook de enige die een beetje waar de printer in zit. Normaal, heel veel t-shirts hebben de printer op. En dat wordt dan toch wel lelijk met wassen. Maar dat had deze dus niet. Dus dat vond ik wel heel erg fijn. Dan nog een shirtje. Dit is met een hoge hals. Ik ben normaal dus wel iemand die van alles... Zoals ik had eigenlijk het liefst deze ook in het zwart gehad. Maar dat hadden ze niet. Dus vandaar dat ik voor een andere ben gegaan. Dat is deze. Heeft hier aan de zijkant heeft die gouden knoopjes. En die zitten dan ook weer aan de mouwen. Dus dat vond ik ook wel heel erg leuk. En ja, gewoon een leuk shirtje. Maar wat ik ook wel heel erg leuk vind, is dat hij hier nog een klein openingetje heeft. Zo bij de mouwen. Dus ja, eigenlijk een beetje hetzelfde verhaal. Ik heb ook weer een XS'je genomen. Ik ben eigenlijk wel even benieuwd wat voor stof dit is. Daar wil ik wel even naar kijken. Staat er vast wel ergens op. Keep away from fire. Nou, dat lijkt me heel handig met dit stofje. Want dat lijkt een soort van... Ja... Acryl? Nee. Ja, het staat er wel echt op 100% acryl. Maar ja, nou, ik vond hem wel super leuk. Dus dat is deze zwarte trui. Dan kocht ik ook een jas en die kwamen we eigenlijk per toeval tegen. Ik zocht eigenlijk wel een middeljasje, want ja, ik heb niet echt een herfstjas. Toen vonden we deze en dat is deze jas. Maar deze kun je aan twee kanten dragen. Dus aan de binnenkant. Nu heb je hem zeg maar met een beetje een soort zacht stofje. En als ik hem omdraai, dan heeft hij dit materiaal. Maar dat kun je zometeen bij de aanbeelden beter zien. Dan zal ik even laten zien hoe die zowel van de ene als de andere kant eruit ziet. Vond ik ook wel super leuk. Deze had ik gewoon in XS. Dus ik denk echt dat de kleding bij Primark gewoon de laatste tijd heel erg groot was. Normaal heb ik van een jas echt wel een emmetje. Maar deze XS is wel eigenlijk goed. Want ik, ja, zat gewoon voldoende ruimte. En het is wel leuk dat je hem gewoon aan beide kanten kan dragen. Staat er ook heel duidelijk op. Revisable. Dus dat vond ik wel super leuk. Dat is deze jas. Je had hem ook in het groen. Natalie heeft hem in het groen gekocht. Was hem, of nee. Ja, volgens mij buitenkant groen. Ik weet niet meer precies hoe die er nou uitzag. Maar ik dacht dat het een beetje meer groen was. En ik hou toch wel meer van zwart. En hij heeft ook een capuchon. Dus daar ben ik wel heel erg blij mee. Dan heb ik deze pyjama en ik ben dol op die pyjamaatjes van de Primark, want die fitten gewoon heel erg lekker. Ze zijn ook gewoon lekker om mee te slapen en er staat Barbie op en I love it. Ik vind dit leuk en je had hem ook in een lange broek met een lange trui. Dat was wel lekker geweest, maar die vond ik dan, omdat het een losse set was, die vond ik dan net wat te duur eigenlijk. Dus daarom ben ik voor het korte gegaan, want met slapen vind ik... Korte kleren toch lekkerder dan een dikke trui. Dus ja, dat is deze. En die vind ik ook wel heel erg leuk. En die had ik ook al een tijdje geleden ook al eens gezien. Maar toen hadden ze hem niet. En nu hadden ze hem. Dus ik dacht, nou, nu ga ik hem lekker toch kopen. Dan ben ik toe aan het allerlaatste item van de Primark. En dat is dit shirt met Lady Gaga erop. Deze was nu vet afgeprijsd. Ik vond hem zo leuk. Ik ben wel fan van Lady Gaga. Ik vind haar muziek heel goed. En ik vond dit toch wel heel erg tof zo. Die print die erop staat. Deze zit er wel meer opgedrukt. Ja,
Ja, ik vond hem super leuk. Ze had ook gewoon echt Lady Gaga, zeg maar, hierin. Op het kaartje staat ook Lady Gaga. Ja, ik vond dit echt super gaaf. Dus die kon ik eigenlijk niet laten hangen toen ik hem zag. Dacht ik, nou, die vind ik echt super leuk. Dus die heb ik dan ook nog gekocht. Dus ja, dat was ook gelijk mijn laatste item. Maar ik was echt goed geslaagd bij de Primark. Dan was dit mijn mega shopvlog. Ik hoop dat je het leuk vond om te zien. Ik ben in ieder geval super blij met al mijn aankoopjes. Echt heel erg blij. Weer blij dat ik weer een keer bij de Primark kon zijn. En ja, blij met de dingetjes van de Action. Dus ja, ik ben er gewoon heel gelukkig mee. Ik ben eigenlijk wel benieuwd wat jullie het leukste item vonden wat ik heb gekocht. Of misschien is het helemaal jouw stijl niet wat ik heb gekocht. Dat kan natuurlijk ook. Laat het zeker even weten bij de reacties. Vond je deze video leuk? Doe dan even je duimpje omhoog. Voor nu wil ik je in ieder geval heel erg bedanken voor het kijken. Ben je nieuw op mijn kanaal, kun je je gratis abonneren. Dit kan door op het rondje met mijn gezicht te drukken, maar ook op mijn kanaal zelf. Als je dan ook even dat belletje aandrukt, krijg je een melding zodra er een nieuwe video online komt. Voor nu wil ik je heel erg bedanken voor het kijken en ik hoop je bij een volgende video weer te zien. Doeg!